oma. Ja? Wat doe je? Mida Facebook. Facebook? Wat doet oma op Facebook? Ja, me luku. Sa de smai poti Facebook. Asa ne Facebook. Nou, wat kijk oma? Ja, dus dat me go luku Facebook. Dus... Oma, u bent 88. Ja, maar 88 jaar mam no de dete. Oma, mijn Facebook al daar. Nee. Nou, men de schrijft alam TV mooi. Oma, na gebed Maar die je plak. moest mama mi den TV nyangos gers asibaki. Nee, luku den dif mi. Dus ma TV nyalek de asihoef. Oma, u bent echt erg. Nee. Ja, Facebook app mi fesi van nodu. Oma, heeft u gezegd Ja, dat u- walo sukrubu boro mi ger sukrubu da Facebook. Dai wa contact mi op da Oma, Facebook. oma, bijna gadeka. Ja, mi da Facebook too. Dan san mi belezi wan damo deel. Wat, oma? A dame die de kari, wacht even. Loko ja mi da Facebook. Een meisje taki, dus ik heb mijn baan, alle belangrijkste link in de maatschappij, maar mi loopt te mange gimsensie, hè. Jawel, ik reken erop. Ik hou van kel. Kom niet met je boternaat gezicht, hier, boternaat gezicht, dus is wat vies je zoekroep boeja. Ja, mi na ja meisje ongelijk, want van ja, ze voor een papi kong. Dat papi rekent tak van drainaatje of mi ja zo. Dan papi wan mi drainaatje. Papi kom pai, want het is te strak voor papi dan. Je zou wist papi jong worden, mi papi zou wan strakkigheid. Dat papi is strakkigheid. Oma, bigi sma. Ja, no kan ik botonat visie. Mensen, je hebt gelijk er. Oma, je Kan houdt ik niet op. botonat visie. Dat wat ik heb den taki visie gees botonat. Dat wat ik vis vakantie. Wist wat if mi gees van zoekroep boeja man na ouderdom. Maar mooi ouro bigi sma. Oma, Ja. me disi. If you first get one button na dat want ik first get sa sus di mi pa be wera gua paranam. Dat wat ik fish as sufes takru get one bulldog. Nee. Totaal niet. Niet mooi. Nee. Hallo. Nee, ja mi am 88 jaar. En mi ti fi lai mi ti imi mofo. Ja. Is na plak, maar mooi. Om even de nabing. Ja, mi vis mooi. Jawel. Meisje, ik geef je groot gelijk. Van de een ko luku bakara. Lees aan de Jimmy. Ipchinko lees aan de Jimmy. Die Empress Ja, Dennis de Empress Snow. Dennis Snow. Meisje, je hebt gelijk, hè. Nee, dantje pantje, no demoro. Nee, dantje pantje de jaren lang geleden. Want dat man, oh my kon nachi, dat liben tingi ji dat penaundro. Dat jungo was a tingi puru. Dat hij was a tingi puru. Dat no de, sopo no de of, middelen no de fu, want dat ons refi de man bij takba werkie uit. Nee, jongen, hol je uit. Je bent uitgehold. Dus kijken jullie uit met die uithollers. Hè? Ja, daar, Kuneti.